Het regent. Het ziet er niet best uit vandaag. Ja, daar staan we dan in Riestad en het regent. Wat gaan we doen vandaag? Op de planning voor vandaag staat een zware bergrit naar Lisseboten, waar we eind van de dag een ferry hebben geboekt door het Lissefjord. In de ochtend regent het echter dusdanig dat onze planning in de war wordt geschopt. Nou, het regent hier in de streek. Dus we gaan hier even na 2 kilometer weer een stop maken. Het is niet te doen, dat fietsen in Noorwegen. Alles nu ingepakt. En dan gaan we even ons beraden over de route. Nou, we zijn inmiddels op dag 3. Een regenachtige start. En laat van de start gegaan nadat de eerste buien zijn overgetrokken. Nieselt nu nog een beetje. We zijn meteen begonnen met een zware klim. We zitten op 7 kilometer van de camping. 5 kilometer klimmen, 300 meter hoogteverschil. Even op de iPhone laten zien. We zijn begonnen in Riestad. Toen zijn we even een koffiestop gaan maken bij de benzinepomp in de supermarkt. En toen de zware klim tot hier ongeveer, de eerste camping. En dan gaan we nog verder klimmen. Ja, dit is de eerste. Nou, daar komt hij al aan. Het vlakt hier al wat af. Je hebt alles al uitgedaan, de regenkleding. En hoe was de klim? Wat gaat er nu door je heen? Nou, we zijn hier op de hoogvlakte. Het zicht is nogal slecht. Een beetje motregen. Maar het is lekker verkoelend. We zitten nu op zo'n 800 meter. Dus nog 200 meter klimmen. Overal hutjes. Meertjes. En hard rijdende auto's. De fietsroute. Ook deze route is bewegwijzerd. Nou, we zitten hier op de hoogvlakte. In de motregen. Het is prachtig. Schotland hier. Zo'n lat. Oh, mooi. Zijn we weer halverwege. We gaan niet naar Lisseboten. Het is al te laat. We hebben wel een ferry geboekt. Maar is jammer.
We kunnen er ook omheen fietsen. En dan niet bij de ferry, maar dan gewoon de 450 volgen. En dan zien waar we een camping vinden. Of een hutje. Hier is de afslag. Maar we fietsen rechtdoor. En dan om het fjord heen, zeg maar. Of parallel aan het fjord. En dan voornamelijk in afdalende richting de fjordenkust. Tot Dierdal is het inderdaad ruim 40 kilometer afdalen tot zeeniveau, door een bijzonder indrukwekkend decor. De weg voert door nauwe kloofdalen met steile berghellingen. Erg spectaculair. Een hele mooie route is dit, de Lysefjord route. Passen voor de Ketelgrid. Behaald rooster. Deze viel mee. Watervallen. Mooie gebergtes. Het is gelukkig droog. Een hele mooie route. Nou, dat heb ik waarschijnlijk al 10 keer gezegd. Heel mooi. En heel veel watervallen. Intussen wordt het steeds later en de hoogste tijd om een camping op te zoeken. We passeren wel een aantal, maar die liggen wat verder van de route. Bijvoorbeeld een tweetal campings bij Gilja op kilometer 105 hadden achteraf gezien best gekund. Het probleem was echter dat ze alleen te bereiken waren via een lange tunnel of over een steile berg. En de volgende dag weer hetzelfde traject terug. En zo langzamerhand begint het donker te worden. Onze energie raakt uitgeput, het begint te regenen en de weg begint weer te stijgen. Kortom, we hebben deze omweg schromelijk onderschat. Maar toch moeten we verder. Op de kaart vind ik nog een primitief kampeerterreintje aan het Tengesdalsvatnet voorbij Hommeland. Om die te bereiken moeten we in het donker en door de regenbuien ons nog over een heuvel slepen van 5 kilometer lengte en 300 hoogtemeters.
Maar uiteindelijk komen we rond 10 uur 's avonds bij het meer aan, waar al een aantal kampeerders blijken te staan en zetten in het donker de tenten op. Na een kletsnatte nacht op de wildkampeerplaats fietsen we 's ochtends naar de ferry Lauvik-Oanes. Dit is de ferry. De Liesefjordbrug. Ja, het is slecht weer hier. En daar kwamen we vandaan. De ferry. En nu gaan we richting Jurpenland. En dan zien we al waar het schip strandt. Hier is het Liesefjord. Het uitzicht op het Liesefjord is spookachtig. We moeten helaas het plan om vandaag de wandeling naar de beroemde Preikestolenklif te gaan doen schrappen. In Jurpenland moeten we opnieuw schuilen bij een pompstation. Het weer klaart hierna gelukkig op en bij touw verlaten we de fjordenkust en fietsen we het binnenland in. Het is een wat langere route vanaf Jurpenland. We wilden eerst hier over een heuveltje. Deze weg is wat makkelijker. Het gaat er omheen. Het is ook heel mooi. We gaan naar het fjord. De camping. Hutjes. Nou, we fietsen verder. Hier een mooi fietspad. Bij Tiesdals Vatnet houden we een lunchpauze en drogen we onze tenten en natte spullen. We staan nu op een fietspad parallel aan de grote weg die door een tunnel gaat. En langs een heel mooi meer. En dan moeten we even alle natte spullen drogen van de afgelopen dagen. Hier zijn de tenten drogen. En daarachter nog meer tenten. Grondzeil, kleren, alles is nat geregend. En dat is een hele mooie plek. Dat is een hele mooie route. Blij dat het weer is opgeknapt. Hierna gaat het wat op en af en we eindigen op een camping in Jelmeland. Het tentenveldje ligt er wat modderig bij, dus boeken we voor 2 nachten een cabin, à €70 per nacht. En dit is de hut in Jelmeland. Met een klein keukentje. Hier is een bed. Hier is een bed. En daar is ook nog een stapelbed. Oh, best wel grote ruimte. De was hangt binnen, want buiten regent het. In de volgende aflevering hebben we een rustdag en maken een leuke wandeling in de buurt.
Als dat maar goed gaat. Oh.